Huisartsspoed, waarmee kan ik u helpen? Goedenavond, mijn zoon is erg ziek en ik maak me zorgen. Wat zijn zijn klachten? Hij hoest veel en heeft moeite met ademhalen. Hij heeft ook koorts. Hoe hoog is de koorts? Bijna 39 graden. Hoe oud is uw zoon? Hij is 2 jaar oud. Drinkt hij genoeg water? Nee, hij wil niet drinken of eten. Hoort u een piepend geluid tijdens het ademhalen? Ja, vooral wanneer hij hoest. U moet meteen naar de huisartsenpost komen. Oké, we vertrekken nu? Tot zo en sterkte.